Hallo, Venloneren zijn het gelijk. Voor de niet Venloneren even uitgelegd. Dit is het Jomerdal. De kind zei rennen. Het is een plaats die gelaaien is met geschiedenis. Ooit zien hij, zeggen sommige mensen, legioenen van Caesar in de pan gehakt in dat dal. En mijn grote droom was om hij ooit een keer een concert te geven. Een ponton en dan met de band erop en iedereen eromheen. Dat hebben we niet voor elkaar gekregen. Maar we gaan wel spelen. We bouwen een podium. Best goed, maar in overleg met het Limburgs landschap. Dus met respect voor de kninkjes, inketskes, buitenkes en vee die ook doen. We maken nog met z'n allen een wandeling door het gebied, vol met verrassingen. En er zien dus maar een paar keertjes. Vanaf 3 maart, om 10 uur 's morgens. Dus er moest op tijd bij zijn, want maar een paar mensen kunnen meedoen. Polks in het Jomerdal heet het. Dat ben ik en dit is het Jomerdal. En altijd blijven zal dit jong.